Welkom in de tuin van het Hof van Hoogstraten. Binnenkort moeten op deze plek de werken beginnen voor het museum Le Chat, gewijd aan de gelijknamige stripfiguur van de Brusselse cartoonist Philippe Geluck. Maar vroeger vond je hier de tuin van het Hof van Hoogstraten, waar Antoon van Lalaing en zijn vrouw in de 16e eeuw hun intrek namen. Hij is eigenlijk begonnen als kamerheer van Philips de Goede. En zij was gezelschapsdame van Margaretha van Oostenrijk. Maar ze zijn dan getrouwd, ze bevonden zich al in die hogere kringen en vormden dan een soort powerkoppel. En zijn dan nog hoger in de rangen gestegen, omdat hij raadsheer werd van Margaretha van Oostenrijk en later ook van Karel V. De graaf van Lalaing was dus een belangrijke en rijke figuur binnen het hof van Karel V. Dat blijkt althans uit de archeologische vondsten die hier gemaakt zijn. We zien dat het een rijke mensen waren die hier gewoond hebben. Dus het materiaal dat hier ligt, dat is niet van arme mensen. Zie je aan de decor op het aardewerk, die scherven, dat zijn elementen van een kacheloven. Dus van eigenlijk een soort van verwarming dat ze hadden. En dat is enkel in heel rijke huizen dat we dat terugvinden. In de 18e eeuw is het Hof van Hoogstraten grotendeels gesloopt voor de aanleg van het Koningsplein. Toch zijn heel wat van de zogeheten artefacten in de grond bewaard. Die zullen nu in een laboratorium bestudeerd worden. In het laboratorium bij ons worden die allemaal gereinigd, gerestaureerd. Al die potscherven gaan gepuzzeld worden. We gaan proberen terug die objecten terug samen te stellen. Daarna worden die bestudeerd en dan gaan die ofwel tentoongesteld worden of bestudeerd worden door onderzoekers van over heel de wereld. Want onze collectie is vrij gekend en er komen altijd mensen die bestuderen. Nog tot midden mei zullen archeologen hier aan de slag zijn. Daarna beginnen de werken voor het museum. Als alles volgens de plannen verloopt, zal het dan in 2024 openen.